Sociaal Dienstencentrum Groenespark vandaag samen met Rushan een kookworkshop Koerdisch koken. Het eten is bijna klaar en dan kunnen we samen gaan eten. Smakelijk! Smakelijk. Van bulgur die op de barbecue graan, nog niet echt rijp, droog, groene graan. Ja, graan. Het is een nog groen, klein beetje rijp zo. Je kunt dat plukken en op barbecue op de vuur. En kookt je dat? En dan, in de winkel, je kunt dat in de winkel, bij Koerdische winkel. Ja.